Bourgondic Limburg Editie. En we staan hier nu bij deze prachtige startlocatie Kasteel Dalenbroek. We gaan mooie routes rijden van Noord naar Zuid-Limburg en het bekende Heuvelland. Na een mooie rijdag door het Limburgse heuvellandschap sluiten we hier af op deze mooie locatie bij Château Neercanne met een 3-gangen diner in de grotten.